serieuze vijand van het volk van E me Israël. mostrava vez aqui Deus su linguagem ora da papia de Amalek. En ik ga je zo uitleggen hoe God spreekt over Amalek. Você sabe como so Amalek ao meinta ta representa algo. Want Amalek verkeerd wordt vandaag. Ja? Amalek wat bosa Esau Weet je wat Esau? nanga dune in number A. Ze gaan naar die naam. Kasi Bible te mostra que tava tongai ko nanse ko lokora. Want de Bijbel zegt dat hij dus met een licht huidkleur was geboren. Yen kabay na su curva. Met heel veel, hij heeft heel erg haar. Pero waka war. Maar let nu op. Después el awardo llama Edom. Hij werd daarna Edom genoemd. Que momento? Op welk moment? Después que ela llega cas Dus op het moment dat hij dus thuis kwam, morte Amber terwijl hij uitgehoord was, e abende su primogenitura. en hij heeft dus het eerste geboorterecht gekocht. Babire? Zie je dat? Esau ta papia di su features nan físico. Dus Esau spreekt dus over het fysieke uiterlijk. Pero Edom ta papia di su condición spiritual. Maar Edom spreekt dus over zijn geestelijke conditie. Estaba ta un hombre más bien, Hij was dus een man. un hombre di mundano. Hij was dus een wereldse man. Su mente estaba ta drai ribe kosnan jakibau. Dus zijn verstand ging over de dingen die I wak su yunan tambe ta binne kos. en zijn kinderen zijn hetzelfde gekomen. Amalek ta representa algo de meinta. Amalek heeft So vertegenwoordigd. aqui rato nós também conectele com o evangelho eterno. Maar straks zullen we het gaan verbinden aan het eeuwige Pero evangelie. escucha agora. Maar luister nu goed. Ora que Saul acaba de assiture con aqui. Dus wanneer Saul klaar was om dit allemaal te doen, Ja, a palavra de Deus te chega na Samuel. dan komt het woord van God bij Samuel. Ando Deus te expressar su tristeza para lo que te trata a situação de Saul. En God uit dus eigenlijk zijn verdriet over hetgene wat er is gebeurd aan Saul. Anterior de versículo 12. En dan bij vers 12. Esta bisa que Samuel agora alanta trempang para vai contra com Saul. En Samuel stond dus vroeg op om Saul te ontmoeten. Versículo 13. Dus vers 13 nu. Entende bom? Luister goed. E Samuel abin cerca Saul e Saul abise. En toen Samuel hem tenslotte vond, begroet Saul hem. Que o Senhor bendicionava Mogen de Heer u zegenen. me accumpli que ordo di Senhor. U ziet het, ik heb de bevel van de Heer uitgevoerd. Ja? Estava ta convencido que ela cumpre com Deus sua Hij palavra. was ervan overtuigd dat hij het woord van God heeft nagelezen. Estava ta convencido que ela obedece a Deus. Hij was ervan overtuigd dat hij gehoorzaam was aan God. Pero escucha Samuel su reply. Maar luister nu goed naar wat Samuel zegt. Mas Samuel avisa. Maar Samuel zei, Escucha. luister nu goed. Kiko e gritamento di carne aqui tanto. Maar wat heeft het geblaas van schapen en geloei van ossen, Cutação de minha orelha e o gritamento de boi que me atende. dat ik nu hoor, wat ik dan betekenen? Escucha. Luister goed. E digo Samuel, En hij zei dus tegen Samuel, ela cumpre com tudo lo que Deus a mandou para cumprir com ele. hij volbracht al hetgene wat God hem heeft gezegd. Pero com bem, escucha bom. Maar hoe komt dat? Luister nu. Se vai cumprir com tudo lo qual que Deus avisava, Als je dus hebt gedaan, al hetgene wat God je hebt gezegd, Samuel sube redenerenta, dan is Samuel zijn redenering. combine tem carne e boi ta grita de encurrar para Hoe trás. mogen de schapen en de ossen daarachter aan het roepen zijn? A sombra se vai cumprir com turcos. Want als je alles hebt gedaan, Na primeiro lugar, pode ter boi e carne de encurrar para dan trás. konden er geen schapen en ossen zijn daarachter in het veld. Topa não grita. En zodat ze nog konden schreeuwen. Que mendi e boi que carne não, Dus de schapen en de ossen, não tava ta evidência hebben dus een bewijs contra je tegen hem. que não acumple com o que o Senhor avisa. En hij niet heeft gedaan wat hij geraakt. E meu irmão, estimado, escuta bom. En mijn geliefde broeders en zussen, luister nu goed. Bem é quadro de hora de seu juízo a In chega. het kader van het uur van zijn oordeel is gekomen. É assunto tá. En is het dan? Wapa não tem carne ni boi de mocorar para trás. Zorg ervoor dat geen schapen en ossen in Passou não tá vai redado. want ze zullen je verraden. Não sei? Zijn we er?
Ja, may inta mi tabay mostrava um bes aqui, e carne que buenan kuta grita, may de pueblo de Dios. En mijn broeders en zusters, ga je zo laten zien hoe de schapen en ossen tussen het volk van God aan het roepen zijn. Hoe po tapa boca de carne. Je kan de mond snoeren van één schaap. Ok? Bueno. Nós estabelecer com ang pura, ok? Laten we nu snel gaan opvolgen. Os bago nos vincules essa aqui. Nós também back riba já kirato, ok? É a história de Saul. Ok. Romana estima, lo cual no está mirando de la historia aquí. Dus wat wij nu in de geschiedenis zien, Lo que Saul ahasi, dus hetgeen wat Saul heeft gedaan, nang tayama e cosa que com palavra bonita, nang tayamele obediencia parcial. dus dat noemen ze gedeeltelijke gehoorzaamheid. Que cota obediencia parcial? Wat is gedeeltelijke gehoorzaamheid? De acordo com o Merriam-Webster Dictionary, a palavra parcial Dus volgens deze woordenboek betekent dat gedeeltelijke gehoorzaamheid significa relatando een parte, ja, mas bien com o cos completo, het verwijst is naar het deel van het geheel. ja, e nota general of total. Het is dus niet de totaal. E a palavra obediência En significa het woord gehoorzaamheid betekent e hecho de hasi algo qual guardo bisana abo pahasi, het feit dat je iets doet wat jou is opgedragen, ja, of a willingness para obedecer. of de bereidbaarheid om te gehoorzamen. Ora que nós pega e duas palavras na que junto, Wanneer we deze twee woorden samenvoegen, e tabira assim aqui. en dan wordt het dit. Hasi parte de lo que abisabo pahasi Dus je doet een deel van hetgeen wat je is opgedragen, na lugar de hacer cos completo. terwijl je dus in plaats dat jij alles doet. Ok? Anto, wak, e assunto aqui, meu irmão, En dit geheel, mijn broers en zusters, é algo sumamente peligroso. is iets heel erg gevaarlijk. E me vai mostrar para mim de como é sina peligroso. En ik ga je laten zien waarom het zo gevaarlijk is. Ok? Nós passaremos aqui, acaba. Dus dit hebben we al behandeld. Na me diz mostrava com Deus da papel de Amalek, of escrevia esta aqui o papel. Dus schrijf deze tekst op het papier. Laat zien hoe God spreekt over Amalek. Éxodo capítulo 17. Dus Exodus hoofdstuk 17. Ja, waga riba na de versículo 14. Dus kijk daar in vers 14. Waga da bisa. Kijk wat hij zegt. Pa sombra eta bisa. Lo me pone e memória de Amalek completamente, lo quitei completamente, foi bal de shell. Ik zal onder de trap helemaal Amalek helemaal voorbij van deze aarde. De versículo 16 eta bisa. En vers 16 zegt Senhor não tem guerra com Amalek de geração para geração. God zal strijden, oorlog hebben tegen Amalek in generatie met Não generatie. tem nenhum outro pueblo da escritura que Deus está papia assim que Er is diz. geen enkel ander volk waar God zo over spreekt. Ja, Amalek é o único nação que Deus está papia com linguagem assim aqui contra ele. Dus Amalek is het enige volk waar God zo tegen spreekt. Ja, pero Oké, lá nós vamos lá. laten we gaan kijken. De com obediência parcial está sina peligroso, Waarom is gedeeltelijke gehoorzaamheid zo gevaarlijk? ok? Eén. Completo. Het is dus gewoon gehele ongehoorzaamheid. Não tem a Deus não te considere como obediência at all. Dus God beschouwt het helemaal niet als gehoorzaamheid. Se der para bom de versículo onde nós acabamos de orate, Als je goed oplet in de versen die we net hebben gelezen, de versículo 23 de 1 Samuel capítulo 5, in Samuel 1, hoofdstuk 15, vers 23, Deus não te nem mencionar e coisas que ela hace. benoemt God niet eens de dingen die hij wel heeft gedaan. Esta bisa pa sombra a rechazar a palavra do Senhor. God zegt, omdat je Gods woord hebt afgewezen, Para você compreender, meu irmão estimado, zodat je begrijpt wat die o broers ora te trata ende wanneer je over mensen hebt, sobre o ponto de vista humano, dus hoe mensen er naar kijken,
nos labisa, zouden wij misschien zeggen, ay no, yubo, sante ina nanta si druk pa sila, si kasi ture ko nang. nee, de mens doet moeilijk, hij heeft zoveel dingen gedaan. Kakinan ta si drama. Waarom maakt ze dan een drama? Kasi ture ko nang. Kijk, hij heeft toch zoveel dingen gedaan. Epida ko chikite ina nanta si druk Dat pe. kleine deel doet ze moeilijk om, Pero ahora te trata Dios. maar wanneer je God te maken hebt, Ta all or nothing. dan is het alles of niets. Obediencia parcial en vista de Dios, no es obediencia at all. Dus gedeeltelijke gehoorzaamheid van Gods oog is helemaal Y niets. dicon. En waarom? El book de Santiago capítulo 2 versículo 10. En in het boek Jacobus 2, vers 10. Santiago también se nos va de inspiración de Espíritu de Dios. Dus Jacobus zegt tegen ons onder de Heilige Geest, Es un guarda entera ley. dus degene die het hele wet Y ta falla de uno, en die één van de la falla cultura. en misgaat in één, heeft in alles, alle wetten gebroken. Dios no por queda contento con obediencia parcial. Dus God zal niet blij zijn met gedeeltelijke gehoorzaamheid. Obediencia parcial no te den el wordenboek de Dios. Gedeeltelijke gehoorzaamheid zit niet in de woorden van God. El único cosa que Dios te escucha es la obediencia total. Dus het enige waar God naar luistert is de hele gehoorzaamheid. Laat me compartir como pura. En laten we nu iets volgen met de delen. Eigenlijk moet ik cambiar para me voy completo. Je moet het echt net helemaal bij veranderen. Wacht aqui. Kijk hier. E boek aqui tem boek From Eternity Past, página 252, paragrafo 2. Dus deze boek zit in Eternity Past 252, paragraaf 2. Escucha. Luister goed. Dios no por aceptar, Kiko, Wat kan God obediencia parcial. dus gedeeltelijke gehoorzaamheid? No haga ningún ende, Kiko. Laat niemand Ganha ng mes creencia kung parte de Dios su mandamento ng ta nota esencial. dus dat niemand het zal voorleggen dat het houden van sommige van zijn geboden niet belangrijk is. Of que ta acepta un substituto, ya, na lo cual ku ela requerir. Of dat hij dus iets anders gaat ontvangen voor hetgeen dat God heeft vereist. Nandi, no sabing que bestia nan, kasi no sa pensa ko, nos tinestamos os candidatos, nos tin bestia genoeg pas die sacrificio Dus ko ze dachten dus, ze nemen dieren mee omdat ze dachten dat ze hebben die van God niet nodig. Pero Dios di destruinan, Maar God zei om niet te stellen. no vinculan de campamento. Neem niet terug in de kamp. No vinculan nada de Amalek din. Niks mee van Amalek. Dios no podrá aceptar obediencia parcial. Dus God zal gedeeltelijke gehoorzaamheid niet accepteren. Punto número 2, hermano. En punt nummer 2, broeders en zusters. Esta incredulidad Het is dus ongelovigheid. denota una demostración de fe. Het demonstreert geen Pa geloof. sobre de acordo com o versículo nan aqui, Want wanneer we het hebben, dus over deze tijd, seta vindor de entendimento de palavra de Deus. geloof komt door het horen van Gods woord. E meu irmão estimar fé, En met Fe. broeders en zusters geloof, Santiago tabisa nós, zegt Jacobus tegen ons, com fé, com obra ta cana junto. dus geloof en werken samen. Bo no por visa mitin fé en Je Deus, kan dus niet gaan zeggen dat je gelooft, pero ora que llega na cumprir que voluntad de Deus. wanneer je dat de wil van God moet volbrengen. Nee. E me tabisava vez aqui, ainda nós está cometendo coisa aqui. En het zegt dus waar we dit soort praktijken doen. Mais ainda, En des te meer, o book de Hebreu capítulo 1, versículo 6 tabisa, zegt het boek Hebreeën 11 vers 6, sem fé zonder geloof está impossível para agradar a Deus. is het onmogelijk om God te behagen. Tapecei, En daarom zegt het, lo qual que Saul ahasi, dus hetgeen wat Saul heeft é obediência parcial que ela demonstra, gedeeltelijk de gehoorzaamheid die hij heeft, é sinal de incredulidade. is dat is een teken van ongeloofheid. Pa sombra, meu irmão, estimar, Want waarom heeft die broeders en zusters? se gente tem que guardo salvar para meio de fé, Dat als mensen gered worden door geloof, Saul está tendo um problema sério. dan heeft Saul dus een groot probleem. Já? Punto número 3. En punt nummer 3. Siendo com esta desobediência e incredulidade, Terwijl hij dus ongehoorzaam is en ongelovig, esta pica. is het een zonde. Já? Pa sobre a desobediência e incredulidade, Want ongelovigheid en ongehoorzaamheid tápica.
is een zonde. Romano capítulo 14, right down Dus europeu. Romeinen hoofdstuk 14, 5 tot Versículo 23. vers 23. Tende bom que da bisa. Luister goed naar wat het zegt. Romano 14, versículo 23. Romeinen 14, vers 3. Eta bisa ma esunku ta duda ta que da condenasi e come, di con, pa sobra si comemento no ta bin di fe, pa sobra su comemento no ta bin di fe, e torno che no ta bin di fe ta kiko, ta pica. Is zonde. Ja? Pa sombra fe ta wardu karakterisami rumang of, niyo bisa, eta hiba kune, kuende ta obedece Dios. Geloof brengt het voor dat jij gaat gehoorzamen. Que ven con otra palabra, Dus met andere woorden, ela falla é blanco. dus hij heeft het fundament mis. Pa sombra é palavra picar, Want het woord zonde significa falla é blanco. betekent dus dat je ontbreekt aan het fundament. Ela tira flecha, pero ela falla bullseye. Dus hij heeft de bullseye gemist. E não cumpre que propósito com a guardo poni sutilante. Hij heeft niet volbracht met het doel die voor hem was. E se você botar seguir escrever outro versículo não tam. En je kan hem boven elkaar omroeperen. Resa aqui sim que para na je. Maar bij deze wil ik even stilstaan. Punto número 4. Dus punt nummer 4. Aqui tá vira mais perigoso ainda. En nu wordt het nog veiliger. Eta self-deceptive. Het is dus zelfmisleiding. Não sabe o que significa? Weet je wat het betekent? Zelfbedrog. Wat hora da papo de deception Dus wanneer je het hebt over bedrog, of misleiding ganhamento, of voorliefde, tem três opções. zijn er dus 3 opties. Rende por ganhabo, Dus mensen kunnen jou voorliefde. abo por ganha rende, Jij kan ook mensen voorliefde. precoce mais fafelo, tá? Maar het allerergste is, Ora que bota ganha bomes. wanneer je dus tegen jezelf liegt. Saúl di, En Saul zei, minha cumpre com tudo o qual que Deus a mandar. ik heb al hetgene gedaan wat God mij heeft gezegd. Estava tá convencido de seu próprio engano. Hij was dus zo overtuigd van zijn eigen leugen. Estava tá ganhando seu Hij mês, was dus tegen zichzelf aan het liegen. indicando que ela cumpre com tudo En hij coisa. zei dus dat hij alles had volbracht. E diabo tá master de coisa. En de duivel is heel goed daarin. Mientras que o ende tá ganha na mês, Terwijl dus mensen het zelf voorliefde. diabo te meste não ende para ganhar. Heeft God niemand nodig om jou voor te Pa liefde. sobra essa timbo bom tener. Maar hij weet dat jij goed vast Diz querer, botinho que da querer, o qual que bota querer. Blijf maar geloven naar wat je wil geloven. Então, bota den seguro. Daar ben je er zeker in. Self-deception, meu irmão, estimado. Dus zelfbedrog met liefde. Até hasta depois que Samuel a confrontele com sua realidade, Dat is niet voor. irmão, estimado, de nós ganhando os meses. Je hebt liefde voor ons, dus het volgende van onszelf voor O liefde. evangelho eterno aqui Dus het eeuwige evangelie. está incluir a mensagem de saúde. Dus daarin zit dus Dress reform, ja, e come ainda sina importante para salvação. nou, die dingen zijn niet zo belangrijk voor de redding. Escutame bom, Luister nu goed naar mij. você está ganhando bom Je mês. bent jezelf aan het voorliefde. A sombra se é mensagem não aqui, Want wanneer deze é boodschap, destino de alma não está colocada de dus de redding van de ziel is eraan verbonden. vestir adequado, Dus kleed je dus goed. comer adequado. Eet goed. Assim é com adequada maneira Deus manda do evangelho eterno. Dus zorg dat je alle dingen van God opgedragen goed doet. Se você não assim não, En als je die niet doet, e pensa assim como você vai dentro do reino de cielo, en dan denk dat je koninkrijk van God zal beërven, Deus está avisado, dan zegt God tegen jou, não ganha bom mês. lief, ik stel het niet voor. Se Saúl não adrenta, Als Saul niet naar binnen is gegaan, Kiko tabuta abo querer que você vai drenta. waar dat betekent, Diz bisame. zeg me dan. É impossível, meu irmão. Het is onmogelijk, mijn broeders en zusters. Ja? O mensagem aqui é contener tudo coisas que Deus está chamando na primeiro lugar. Escute-me bom. Dus deze boodschap, luister goed naar broeders en zusters. Houd vast in. Su pueblo promete. Dus zijn volk op de eerste plaats. A sombra, o juízo está começando a prometer em casa de Want Deus. het oordeel begint eerst bij het huis van God. Tá pensei, Deus está chamando, su pueblo promete. Dus daarom moet God eerst zijn volk op.
Tememi e donami gloria e adorami, Vrees mij, geef me eer en aanbid mij. mas sobre hora de su juicio allega. Want het uur van zijn oordeel is gekomen. Vos no por pasa por ahí voluntad de Dios y pensa como te becaba del reino de Je kan cielo. de wil van God niet voorbij gaan en denken dat je in het koninkrijk eindigt. E no estaba tasina con Lucifer, Het was het niet zo met Lucifer. e no estaba tasina con Saúl, Het was het zo niet met Saul. e no estaba tasina con Judas. En zo ook niet met Judas. Kiko tabutabu pensa com a si, tabai te exception. Waarvoor denk jij dat jij wel de uitzondering bent? Punto número 5. Punt nummer 5. Muito que está self-deceptive, Dus terwijl het ook zelfbedrog está misleading também. is het dus ook een misleiding. Ja? Ako kibiaki, tabo ta ganha bomes, Dus deze keer is het niet jezelf. of niyo bisalami bisa sineki. Of laten we het anders zeggen. Mientras que bota ganhando bomes, Terwijl je bent, bota proyectando mensaje na outro nantambe. projecteer dus eigenlijk ook een boodschap aan de anderen. Quanto biaba ye gitende, escuche bom. Luister goed. Saúl estaba ta líder del pueblo de Dios. Dus Saul was dus de leider van het volk. Quanto biabo ta tende, Hoe vaak hoor jij? ei, e konan kunanta papiei, nanta, koi loko nanta papia. Dus de dingen die ze over praten zijn onzin. Gente ta salva pa medio de fe. Mensen zijn gered door geloof. No cuenti come mendo con Maar niet door het vestimento. eten en door je kleding. Quando biaba tende koi. Hoe vaak heb je dat al gehoord? Eta misleading. Het is dus een misleiding. Het is misleidend. Nang mes, ganhando na mes, Ze liegen zichzelf voor. y el mensaje kunanta transmitir, En de boodschap die zij dus eta overbrengen, misleid el pueblo. die misleidt ook. Nami bisaba un kos. Laten we hier even wat zeggen. Saúl di Saul zei, el pueblo acue agak y econan. dus hij en het volk hebben Abba en het andere Pero genomen. escucha, Maar luister goed. el pueblo nta cos sin promeco e duna instrucción. Het volk doet niks voordat hij dus de opdracht geeft. Tapesei si bewa que historia bom. Dus als je goed kijkt naar dit verhaal, Samuel tava ta dirigir ribaje. dus Samuel had het precies over Saul. Eta líder. Hij was de leider. E mestera bisanan. Hij had tegen hem Dios su palabra ta God zijn woord is. no fue nada vincune. Nee, niks mee. Rembisanan. Maar hij zei het niet tegen Ela bisanan kue agak. Hij zei neem af Anto binke vestenan con os pasi en neem sacrificio. de dierenbeeldschap hun ten over kunnen brengen. E con angun da sin importante la tistrulina. En hetgene wat niet zo belangrijk was, heeft hij vernietigd. Pero con anca combinye. Maar hetgene wat hem wel goed uitkwam, E seinan e di que pueblo kue. en toen zei hij tegen de volk, neem het mee. Tapesei wak Bible tabisa. En daarom zegt de Bijbel, De book di Mateo capítulo 5. in Matthäus hoofdstuk 5, Versículo 7 tecu 19. vers 17 tot 19, Jesús dice así, en Jezus zei volgende, no quiere que me abinta abolir el ley of the profeta en man. niet dat wij beogen de wet en de profeten zullen vernietigen. Mi no abinta abolir, sino para cumplir. Ik ben niet gekomen om ze te wijzigen, maar om ze te E volbrengen. di mi tilde di el ley no pasa. Dat geen Joden, geen titel van de wet gewijzigd worden, Que hora que turcos queda cumplir. totdat alles is volbracht. Ese es mi cabisaboso. En daar zegt tegen jullie, Quien guarda el mandamiento nan aquí. dus voor iedereen die deze wet gaat gehoorzamen, Y si en otro pasimeco. en anderen leren om hetzelfde te doen, Grande el guardo llamado Jesús por defenderlo del juicio. hoe kan Jezus jou verdedigen in het oordeel? No tabai. Het lukt niet. Ya? Y corda bom.